De Houthalense seriemoordenaar zal zich niet moeten verantwoorden voor het Hof van Assisen. De 69-jarige man richtte in augustus 2020 een ongeziene ravage aan met een reeks gruwelijke moorden, moordpogingen en brandstichtingen. Maar na een hersenbloeding in 2023 is hij niet langer toerekeningsvatbaar en wordt hij dus geïnterneerd. Welkom bij een nieuwe aflevering van HBVL Crimi. Phillip Pergens, journalist bij het Belang van Limburg. We hebben hier al een podcast over gemaakt, dus we gaan er een kortere update-versie van maken, want er is nieuws in deze zaak. Vertel eens even. Ja, dat klopt. Heel even kort teruggaan. Het gaat hier om een man, 69 jaar, die verdacht wordt van het plegen van 3 moorden. Een seriemoordenaar dus, uit Houthalense. Nu goed, dat dossier, feiten dateren van 2020. En het dossier was klaar. Er was een eindvordering te maken. Daar is onderweg iets gebeurd. Die man was mogelijk niet meer toerekeningsvatbaar, mogelijk wel nog. Dan is dat we een eerste keer bij de raadkamer gekomen om daar te beslissen wat er moest gebeuren. Dat is op 30 juni geweest van dit jaar. En daar is gezegd geweest van, ja kijk, die man is niet meer toerekeningsvatbaar op dit moment. Heeft het nog nut om hem door te verwijzen naar assise. De raadkamer heeft dan een hasselt gezegd van, ja kijk, we gaan ons daarover terugtrekken. We gaan ons dat goed bekijken. En dan gaan we een beslissing naar nemen. Daar was nu de raadkamer voor. En de raadkamer is normaal een gesloten zitting waar niemand aanwezig mag zijn. Dit keer was die openbaar, wat toch al een teken aan de wand was, dat er een eindvonnis was, want anders zou dat nooit openbaar zijn. Nu, wat is daar gebeurd? Die raadkamer is er geweest. En daar heeft de rechter beslist om die man inderdaad te interneren, zoals ook gevraagd werd door alle betrokken partijen in deze zaak, omdat die inderdaad niet meer toerekeningsvatbaar was. Daarover is een beslissing genomen. De burgerlijke partijen, van alle nabestaanden, 3 dodelijke slachtoffers, de burgerlijke partijen waren daar en zij kregen nog een schadevergoeding toegekend. Die was ruim €400.000 alles samen. Ja, en Philippe, je was ook daar op de beslissing van de raadkamer. Welke indruk maakte de man en hoe was de zitting zelf? Wel, wij zijn inderdaad geweest. We hebben dan buiten heel even aan het gerechtsgebouw in Hasselt gewacht. We stonden daar met 3 mensen voor video, voor beelden te maken ook met de fotograaf. En we zien daar plots iemand naar buiten komen, het gerechtsgebouw naar buiten komen met een rolstoel. Wat wij al vreemd vonden, het was in de namiddag die zitting. Geen zittingen meer voor de correctionele rechtbank. Dus we dachten, misschien heeft dat wel te maken met de man in kwestie, met onze 69-jarige seriemoordenaar. En inderdaad, er komt een voertuig opgereden van de politie, daar stapt een man uit. Een man die een beetje verwilderd leek, kan ik wel stellen, voorovergebogen. Een baard leek eigenlijk op niets meer op de man die we op foto hadden, die we destijds ook gepubliceerd hebben bij de feiten zelf toen die zich hadden voorgedaan. En die man stapte in de rolstoel, kon blijkbaar moeilijk lopen en is naar binnen gereden. En achteraf hebben we inderdaad gezien dat die man, dat de man in kwestie was, wat we toen niet wisten, niet zeker wisten. Want toen de zitting begon voor de raadkamer, is daar een man naar binnen gebracht, bleek dat die man het te zijn, onze 69-jarige Houthalenaar. Ja, en het was niet zo dat de raadkamer enkel besliste over het feit dat de man geïnterneerd moest worden. Er werd ook nog een kwalificatie gewijzigd en dat was zeer belangrijk voor een van de nabestaanden. Hè? Ja, inderdaad. Dus hoe zit dat? De man wordt verdacht, of werd verdacht van, op het moment van de feiten, ook nadien in de vorderingen werd gezegd het plegen van 2 moorden. Ook 2 moordpogingen was initieel gezegd, brandstichting. Toch wel heel veel, met 1 feit van een man die overleden was, René Poelmans. Een verre buur, zal ik maar zeggen, van de man in kwestie die nu voor de raadkamer is gekomen. Wel, die man die is dagen later gestorven nadat hij werd aangevallen in zijn eigen woning, waarin ook brand werd gesticht. Initieel werd gezegd, opzettelijke slagen en verwondingen, zonder het oogmerk te doden. Dus het werd niet gecategoriseerd als een moord. Maar de rechter van de raadkamer heeft nu alles op een rijtje gezet en heeft daar gezegd van, kijk, zij heeft ook benoemd waarom. Zij zegt, dit is wel een moord voor mij en wordt ook geherkwalificeerd, omdat hij is op voorhand, de 69-jarige man in kwestie, is op voorhand gasolie gaan halen met het doel brand te gaan stichten in dat huis. Hij is daartoe gekomen, heeft daar de auto zien staan van de bewoner, een 80er, een hoogbejaarde man. Hij is die man, hij had kunnen weten op dat uur dat hij thuis was, die auto stond daar. Hij is daar toch naar binnen gegaan. Hij is die man ook tegengekomen. Er was een baseballknuppel gevonden met het DNA van, dus het DNA-materiaal van de dader op de greep van die knuppel.
En dan het bloed van het slachtoffer die slagen heeft geïncasseerd. Onder meer op zijn hoofd, het bloed aan het uiteinde van de knuppel. Achtergelaten, 4 dagen later gestorven. En de rechter heeft wel degelijk geoordeeld van kijk, ja, dat was niet zonder het doel om te doden. Dat is doelbewust geweest, dat was voorbedachtheid. Dus dat is moord. En dat was natuurlijk tot grote tevredenheid, opluchting ook, van de nabestaanden van René Poelmans. Ja, want dat was misschien nog een van de grootste struikelblokken die er waren om de man te laten interneren, omdat de familie natuurlijk zeer graag wou dat dit naar assise ging. Hè? Ja, dat klopt. Dus de feiten dateren van 2020, het dossier sleept dus al heel lang aan. Was 2 jaar geleden ook klaar om voor assise te brengen, want meerdere deskundigen hadden zich daarover gebogen en hebben geoordeeld van op het moment van de feiten, van het plegen van de feiten, is de verdachte, de dader in kwestie, dat is onze Houthalenaar van 69 jaar vandaag, was die gewoon toerekeningsvatbaar. Heeft dat bij zijn volle verstand gedaan, heeft die feiten bewust gepleegd. Alles werd in gereedheid gebracht voor naar assise te brengen. Heel het onderzoek, heel groot dossier was klaar. Maar, wat is er dan gebeurd? De Houthalenaar heeft een hersenbloeding gehad. En dat heeft echt wel heel zwaar ingehakt op die man. Die leek daarbij niet meer echt bij zinnen, had moeite met spreken, had moeite met nadenken. Toch wel problemen met zijn geheugen. Alleen is natuurlijk de vraag, ja, is dat destijds werd bekeken, ja, is dat daadwerkelijk zo? Of is dat meer om te ontsnappen? Want dat kan ook natuurlijk altijd dat een gespeeld iets was, iets geveinsd. Opnieuw een heel onderzoek geweest. Ze hebben die man getest. Dokters, psychiaters hebben gekeken. Hoe staat het vandaag met die man? En dan is daar geoordeeld van, ja, we moeten stellen dat hij niet meer toerekeningsvatbaar is, zeggen de deskundigen. Dat gaat naar het Openbaar Ministerie. Zij moeten gaan oordelen. Zij zeggen ook van, ja, misschien klopt dat wel, we gaan erin volgen. Natuurlijk, de burgerlijke partijen zijn er nog. Zij die nooit antwoorden hebben gekregen over waarom die feiten gebeurd zijn, want die zijn er nooit geweest. De man heeft nooit uitleg gegeven over waarom hij die toch wel weerzinwekkende feiten heeft gepleegd. Ze hebben er nooit uitleg voor gekregen. Dus zij wilde heel graag naar assise met die man voor een zware straf, doorkrijgen dat hij schuldig was van die feiten. En natuurlijk ook hopen op meer uitleg over het waarom, want dat ontbreekt nog altijd. Ja, en dat zal wellicht ook niet meer komen. Nee, want die zitting van 30 juni, daar heeft de man ook het woord gekregen. Hebben ze een vraag gesteld vanuit de raadkamer om te controleren hoe of wat. De burgerlijke partijen waren er aanwezig, hun advocaten waren daarbij. Ja, en ze hebben daar toch wel gezien van, oké, die man die slaat er echt wel af en toe langs. Dus af en toe zei hij wel iets zinnigs, andere keren niet. Maar daar valt eigenlijk weinig aan vast te knopen. En hetgeen wat hij vertelt, dat springt niet van A tot Z, maar dat springt alle kanten uit zijn verhaal. Dus inderdaad, dat heeft geen nut om die voor assise te brengen. Want dat gaat geen antwoorden geven op de vele vragen die de mensen nog hadden. En daarom hebben de mensen zich daar wel bij neergelegd. Ja. Nogmaals, het was voor hen ook vooral belangrijk voor het erkenning van schuld. En het gevoel van inderdaad gehoord te worden van kijk, we zijn iemand verloren door vanwege iemand die gemoord heeft. Daarin heeft de rechter ook gevolgd van de raadkamer. De rechter heeft zich nog eens gericht en er vonnis tot de man in kwestie. En heeft gezegd van kijk, u stond klaar om naar assise te gaan. U heeft weerzinwekkende feiten gepleegd. U heeft mensen van ouderdom, van oudere leeftijd, het leven ontnomen. Dat was uw recht niet. En u had een zware straf geriskeerd voor een volksjury. Maar zover is het niet gekomen. Natuurlijk wel een schadevergoeding, een billijke schadevergoeding, zei de rechter, want voor het leed wat u heeft aangericht. En dat was toch ook wel een belangrijke. Ja, en het oordeel is dan internering. Phillip, wat moeten de mensen zich voorstellen bij een internering? Wat wil dat juist zeggen? Internering is ten eerste, internering is geen straf. Een internering is eigenlijk een bewakings- en veiligheidsmaatregel. Waarom de internering? Er is geoordeeld dat die man 1, niet meer toerekeningsvatbaar is, wat een belangrijke is, maar 2, ook nog altijd een gevaar voor zichzelf en voor de samenleving. En dat is een hele belangrijke. Een man, een kwetsbare positie, die een risico vormt voor de samenleving, waarvan ook geoordeeld wordt van kijk, in zijn huidige toestand, en stel dat hij terug vrijkomt, na een veroordeling, niet sluit uit dat hij niet opnieuw feiten gaat plegen. We kunnen dat moeilijk inschatten, maar dat risico is er wel. Daarom de internering bijvoorbeeld, een beveiligingsmaatregel om die man uit de maatschappij te halen, om die in een erkend medisch psychiatrisch centrum, een gesloten instelling,
om die daar gepast te begeleiden met dokters ook, die hem opvolgen, om ervoor te zorgen dat één, die man in zijn huidige toestand, in zijn huidige medestoestand, voldoende begeleid wordt, en twee, dat hij niet opnieuw feiten gaat plegen. Ja, en dat maakt ook dat het een kwetsbaar persoon is. Dat is ook de reden waarom we niet bij naam en toenaam noemen in deze podcast. We hebben dat in het verleden natuurlijk wel gedaan. Hè? Ja, dat is inderdaad, de deontologie zegt dan dat we dat niet meer doen, wat ook helemaal juist is. Nu goed, misschien ook heel even, hij gaat dus naar een instelling. Dat zal binnenkort gebeuren, binnen het half jaar had ik vernomen dat dat zo was. We weten ook waar, dat is niet in Limburg. De vraag is natuurlijk, betekent ook internering dat buiten de bevoegdheid van justitie, van de rechtbank valt. Ja, dus dat wil eigenlijk zeggen, de zaak is strafrechtelijk afgedaan. Volledig afgesloten, dat dossier is voorbij. En ook, niets sluit uit dat die man nooit meer kan vrijkomen. Daarmee wil ik zeggen dat die man nooit meer terug een plek in de maatschappij krijgt als ze oordelen. En dat is ook weer een speciaal apparaat, een speciaal orgaan van deskundigen, medes, die daarover moeten oordelen. En als zij besluiten van, kijk, die man heeft een begeleiding gehad, die is terug oké, die mag zijn plaats in de maatschappij weer opnemen. Kijk naar Freddy Orion en dat verhaal. Dan kan dat ook gebeuren. Maar nogmaals, we weten dus niet of dat ooit gaat gebeuren. Ja, en dat is de Kamer van de Bescherming van de Maatschappij die daarover zal oordelen als het ooit zover komt. Hè. Phillip, misschien ook nog heel even teruggaan naar het moment van de feiten. Eigenlijk in augustus 2020 start hij aan een ongeziene ravage van moordpogingen, brandstichtingen. Vertel eens even kort, wat heeft de man allemaal op zijn kerfstok? Wel, ik kan misschien wel stellen dat hij onderaan de trap begint van de gruwel en helemaal bovenaan stopt. Heel even kader, het gaat dus om 9 feiten in totaal die onderzocht werden. 3 effectieve moorden, 3 moordpogingen en dan gaat het ook nog om 3 brandstichtingen die er zouden geweest zijn. Nu goed, 7 van de 9 feiten zijn weerhouden geworden, 2 werden niet bewezen geacht. Waarover gaat het? Dus augustus 2020 begint het zeg maar met wat op dat moment een banaal ongeval lijkt. Iemand die langs achter wordt aangereden, maar er geen ernstige verwonding aan overhoudt. Diezelfde dag zou de man in kwestie uit Houthalense, dus degene die nu geïnterneerd wordt, zou dan ook iemand uit de buurt, en ook weer een oudere hulpbehoevende vrouw, bij de keel hebben gegrepen. Dat feit is niet weerhouden, wegens niet bewezen geacht door de rechter. Zij heeft geoordeeld van, ja, kijk, we kunnen dat niet bewijzen, dus dat valt weg. Die aanrijding wordt dan wel gezien als een pogingmoord, want zo stelt de rechter bewust langs achter aangereden. Het slachtoffer was dan een zwakke weggebruiker, had niets door, nee, want het gebeurde in zijn rug. Dus wel degelijk doelbewust gebeurd. Daar begint het mee. Maar dan, zeg maar om tijdspannen van 2 weken, volgen er nog 2 brandstichtingen, weliswaar eentje heel klein, de andere, zijn eigen woning, is niet weerhouden geworden. Er is ook weer gezegd van geen bewijzen van dat hij dat zelf gedaan heeft. Een 3e brandstichting wel. Nu, die brandstichting ging ook gepaard met een moord, namelijk het huis van René Poelmans, de man die met de baseballknuppel is ingeslagen. Dus dat is de eerste moord. Dan, diezelfde dag, rijdt hij nog een fietser langs achteraan, Theo Gressens. Die man die wordt aangereden, laat het leven erbij. Dezelfde manier als dat eerste ongeval. Dan gaan ze kijken. Blijkt dat er nog een ongeval gebeurd is in de tussentijd van ook iemand die langs achteren werd aangereden. Zeg maar 24 uur eerder. Dat slachtoffer is er met zwaardere verwondingen, maar ook weer zonder levensgevaar vanaf gekomen. Dus een poging. Dan hebben we dus de moord op René Poelmans, zoals ik eerder zei. De fietser, Theo, die doelbewust langs achter werd aangereden en daarbij het leven liet. En op dat moment wordt hij ook opgepakt. Niet vergeten, op verdenking van brandstichting. Hij belandt in de gevangenis. Op dat moment loopt het onderzoek nog. Ja, Phillip, op dat moment denk je dan, hier stopt het, maar eigenlijk moet de gruwelijkste moord dan nog komen. Hè? Feiten voldoende, we zouden denken, dat is voorbij. Maar dan gebeurt de meest gruwelijke moord. Het zit zo dat onze man uit Houthalense op dat moment voor de raadkamer moet komen. Die zit in de wachtkamer te wachten op zijn verschijning voor die raadkamer. Nogmaals, voor brandstichting, niets anders op dat moment. En hij zit daar samen met een medegedetineerde, de heer Degeling. En terwijl zij alleen daar zitten, want de cipier is hun eten halen, zeg maar, om te lunchen. Wel, daar neemt hij het hoofd vast van zijn medegedetineerde en slaat hij met brute kracht meermaals, letterlijk, de schedel en gruzelementen. Dus die man is volledig het hoofd ingeslagen. Weerzinwekkend zicht, waarbij de cipier die terugkomt met eten
Die is daar onwel geworden van hetgeen wat hij heeft aangetroffen. Dus nogmaals, onderaan de trap begonnen en dan steeds weer zijn wekkender te werk gegaan. Ja, markant feit is dat de cipier hem ook stoïcijns terugvindt in die cel, alsof er niks gebeurd is. Stoïcijns kalm, alsof er inderdaad niks aan de hand is, terwijl daar iemand dood ligt, tot moes geslagen, in een plas bloed. Dus dat is inderdaad, als we daarover nadenken, is dat ongelooflijk eigenlijk hetgeen wat er gebeurd is. En vooral ook hoe het geweld is toegenomen naarmate dat de dagen en de paar weken vorderden. Phillip, tot slot, we hadden het enkele weken geleden ook over Ronald Vandereycken. Er was een grote zoekactie aan de gang. Daar weten we ondertussen ook wel wat meer over. Vertel eens. Dat is heel kort. Ronald Vandereycken, in 2017 vermoord geworden. Lichaam nooit gevonden. De dader werd gevat. Is ook veroordeeld geworden. Maar dus zonder lijk. Dat was zogezegd de zaak of de rechtszaak zonder lijk. Nu goed, wat is er gebeurd? We hebben daarover bericht enkele weken geleden. Dan verwijs ik graag naar de podcast van toen over deze zaak. Maar concrete tip binnengekomen dat Ronald Vandereycken het stoffelijk overschot in het Bessemerbos, dat hij daar zou liggen. Ze zijn dan met speurders, met onder meer celvermiste personen, met speurhonden, en ze zijn er met heel veel volk gaan zoeken. Dat heeft 11 dagen geduurd, die zoekactie. Ze hebben er letterlijk alles uitgespeurd, uitgekamd, in de hoop het lichaam terug te vinden. Maar zoals wij begrepen hebben, we weten, die zoekactie is afgerond. Er is ons ook gezegd door verschillende mensen dat dat negatief was. Dat het niks heeft opgeleverd. Dus geen doorbraak in die zaak. Althans toch niet voor de familie die hoopte alsnog op een waardig afscheid van hun broer of van hun vriend. Dat is niet gebeurd, want het zou dus negatief zijn. Al wachten we wel nog altijd op het officiële communicatie hierover. Ja, Phillip, we gaan dat sowieso blijven volgen natuurlijk. Hartelijk dank voor je deskundige uitleg. Ik onthoud ook vooral dat de internering van de 69-jarige Houthalenaar het eindpunt is van het gerechtelijke zaak alleszins. En we gaan het blijven opvolgen, hoe dan ook. Wil je thuis dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was HBVL Crimi, de wekelijkse Actua-podcast over de Limburgse criminaliteit. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.